Maandagochtend klonken de bellen weer als van ouds over de schoolpleinen. En dat betekende ook voor de leerlingen van basisschool Eigenwijs in Oerlo dat ze weer vroeg uit de veren moesten. Ja, ik vond het niet zo heel leuk. Dus ik hou niet zo van vroeg opstaan. Hou jij van vroeg opstaan? Soms. Ja, soms. Moest je vanmorgen een beetje zuchten? Ja, dat wel. Na 6 weken vakantie is de eerste schooldag voor iedereen altijd een beetje spannend. Ook voor de docenten, maar vooral voor de nieuwe leerlingen. Even met elkaar kennis maken vinden we heel belangrijk. Elkaar welkom heten, ook als je nieuw bent, zodat je je meteen fijn en veilig voelt hier. En dat hoort er wel bij. Ja. Het is altijd een beetje spannend, zowel voor de kinderen als voor de juf en de meester ook. Voor iedereen denk ik wel. Ja, het is toch altijd wel eventjes opnieuw in het ritme komen en elkaar weer zien en weer alles vertellen. Ja, dat vindt iedereen even spannend. Wij zijn vorige week al begonnen met de voorbereidingen. We hebben eigenlijk bijna de hele week al zijn we aan het werk geweest. Ja. Bij Eigenwijs begon het schooljaar creatief. Even gezamenlijk openen, elkaar eventjes allemaal weer zien, even kunnen praten met elkaar, gezellig bezig kunnen zijn en meteen even de school mooi versieren. En tijdens het versieren was er natuurlijk ook tijd om alle vakantieavonturen uit te wisselen. Ja, naar de Efteling geweest en gewoon naar Tsjechië zijn we geweest. En voor de rest niet zo heel veel bijzonders. Ik ben bij een vriendin geweest om te logeren op een camping. En ja, heel veel leuke dingen gedaan. Ja. Ik ben naar Frankrijk geweest en daar heb ik gewoon geklommen in de bossen en gezwommen. En ondanks dat de vakantie uit is, kijken de actiegroepers wel uit naar hun laatste jaar. Ja, sommige dingen wel, maar sommige leren bijvoorbeeld vind ik niet zo heel erg leuk. Dus. Sommige dingen wel. Waar kijk je dan vooral naar uit? De afscheidsavond, het kamp en zo. Ja, dat is wel echt het leukste. Op kamp. En ja, je mag naar roefeldag en nog wat meer dingen, maar dat weet ik niet allemaal. Ja, ook de afscheidsavond en het kamp. Jawel. Hebben jullie nou ook in groep 8 een leuke juffrouw of meester? Kan je daar wat over vertellen? Ja, we hebben ja, meester Tom. Ik weet niet, een beetje, soms. Ja, meester Tom is wel populair. Ja, hij houdt van grapjes maken, Ja. vooral bij deze leerlingen. Ja. Ja. Dat geldt ook voor jou. Jij vindt hier in groep 8 en meester Tom, dat zie je wel zitten komend jaar. Ja, het kan erger. De kinderen van Eigenwijs komen uit Kasterij en Oerlo en komen veelal op de fiets. En dat betekent dat er aandacht besteed moet worden aan het veilig op school komen. We hebben sowieso altijd in de eerste week dat de kinderen de verkeersroute doornemen met de juffen en de meester. Dat ze weten hoe ze veilig kunnen fietsen en lopen naar en van school. En er hangen natuurlijk spandoeken en staan borden, zodat automobilisten verkeer weer weten dat kinderen weer naar school toe gaan.